Het verviersverbod voor vogelvee, aaien, mest en struisel is een ramp voor de plomveesector. In verband met de uitbraak van een ernstige variant van de vogelgriep in Hekendorp in Utrecht hield een landelijk verviersverbod. En dat heeft viergene gevolgen. Dit is een grote klap. In de eerste plaats dat er om raar kosten binnen om die hin te rommen en om dat weer zoen en skien te maken. En daarnaast heeft dit ook invloed op onze exportpositie als Nederland. En daar stiet ik wel in door te gebeuren dan, in negatieve zin. Het virus dat nou uitbrutsen is ook gevaarlijk voor mensen. In 2003 is een veedokter dat er ook verstoorn. Daarom werden er nu maatregels genomen om voor te komen dat mensen in contact komen met besmette hinden. Naast het verviersverbod is er ook een ophokplicht voor zowel bedrijven als hobbyboeren. Het is bekend dat dat virus vanuit wilde vogels bij de hinden komt. Dus is het zaak om hen uit te scheiden van buitenlevende vogels. En met name wettervogels. En net alleen nog hen, als je zwaan of eenden thuis hebben, dan is het ook zaak om die uit te schermen van in het wild levende vogels. Want als je nou een soort of een beetje hen hebt, als ze ziek worden en dergelijke, dan vind ik net een mens wat aan. Dus goed op hen passen.